dierbaar mens. In deze periode beleven we de kortste dagen van het jaar. Het lijkt wel of de duisternis het wint van het licht. Maar hier binnen brandt het licht volop. 3 adventskaarsen en zo dadelijk 4. Want kerstmis komt nu wel heel dichtbij. Welkom gij allen die uitkijkt naar de komst van het licht van de wereld, Jezus Christus, het kerstkind. Welkom in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ruimte maken voor God in je leven is de geloofshouding die van ons gevraagd wordt en waarin Maria ons is voorgegaan. Mij geschiede naar uw woord. Opdat het woord van God ook ons zal doen branden van nieuwe hoop en goede moed, ontsteken we nu de 4e adventskaars. Thank you.
Maria geeft ruimte aan haar Heer, ruimte voor zijn liefde, ruimte voor zijn komst. Ja zeggen is binnengaan in het hart van God, is God binnenlaten in jezelf, vaak gemakkelijker gezegd dan gedaan. Vergevingsmoment. Heer, vaak maken wij geen ruimte voor uw mysterie, voor alles wat van u komt. We staan zo weinig stil bij de schoonheid en het wonder van de schepping. Daarom vragen wij u, Heer, ontferm u over ons. Christus, gij hebt ons geleerd een naaste te zijn voor al wie ons levenspad kruist. Maar in de dagelijkse praktijk beperken we onze naaste liefde meestal tot mensen die tot onze kring behoren. En laten we mensen in nood soms letterlijk en figuurlijk in de kou staan. Daarom vragen wij u, Christus, ontferm u over ons. Heer, uw uitnodiging aan Maria om moeder Gods te worden richtte zich niet naar iemand van koninklijke bloede of veel aanzien, maar naar een vriendelijk Joods meisje die in geloof en vertrouwen bereid was eenvoudig ja te zeggen op uw vraag. We weten maar al te goed wanneer gij ons iets vraagt, maar er simpel ja amen op zeggen, daarvoor schrikken we in veel gevallen terug. Daarom vragen wij u, Heer, ontferm u over ons. Vrede zij u, laten wij bidden. Goede God, open ons hart om de tekenen te verstaan waarin gij ons uw bedoelingen kenbaar maakt. Laat ons zien hoe wij uit de geboorte van uw Zoon en de boodschap die hij bracht in woord en daad, hoop kunnen putten bij al wat ons overkomt, omdat gij met ons zijt, deze dag en alle dagen die komen. Amen. Amen. De eerste lezing is uit de brief van de apostel Paulus aan de christenen van Rome. Broeders en zusters, de machtige God
zorgt ervoor dat jullie vasthouden aan het geloof. Dat is het geloof in het goede nieuws over Jezus Christus dat ik vertel. Eeuwenlang heeft God zijn boodschap voor de mensen verborgen gehouden. Maar nu maakt hij die boodschap bekend. Mensen van alle volken moeten het goede nieuws horen dat verteld wordt in de heilige boeken. Dan zullen ze gaan geloven en gehoorzaam worden aan God. Dat is de wil van de eeuwige God. Dankzij Jezus Christus hebben wij Gods wijze plan leren kennen. Alle eer aan God voor altijd. Amen. Naar het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. God stuurde de engel Gabriël naar Nazareth, een stad in Galilea. Elisabeth was toen 6 maanden zwanger. De engel ging naar Maria, een jonge vrouw, die zou gaan trouwen met Jozef. En Jozef kwam uit de familie van koning David. De engel zei tegen Maria: ik groet je, Maria. God heeft jou uitgekozen. Hij zal bij je zijn. Maria schrok van de woorden van de engel. Ze vroeg zich af wat hij bedoelde. Toen zei de engel tegen Maria: je hoeft niet bang te zijn, Maria. God heeft jou uitgekozen voor iets moois. Je zult zwanger worden en een zoon krijgen, en je moet hem Jezus noemen. Jezus zal heel belangrijk zijn. Hij zal zoon van de Allerhoogste God genoemd worden. En God de Heer zal hem koning maken, net zoals zijn voorvader David dat was. Jezus zal voor altijd koning van Israël zijn. Aan zijn macht komt geen einde. Maria is verbaasd. Maria zei tegen de engel: maar ik slaap nog niet met een man. Hoe kan ik dan zwanger worden? De engel antwoordde: de Heilige Geest zal bij je komen en door de kracht van de Allerhoogste God zul je zwanger worden. Daarom zal jouw kind bij God horen en zal hij zoon van God genoemd worden. Ook je familielid Elisabeth krijgt een zoon. Iedereen dacht dat zij geen kinderen kon krijgen. Maar nu is ze al 6 maanden zwanger, terwijl ze toch al oud is. Voor God is alles mogelijk. Maria zei: ik wil God dienen. Laat er met mij gebeuren wat u gezegd hebt. Toen ging de engel van haar heen. Woorden die wegen wijzen. Op het einde van de advent brengt de liturgie Maria voor het voetlicht. Zij die in verwachting is, draagt in zich de verwachting van de hele wereld, die hunkert naar de Verlosser. Zij brengt de vreugde van het heil. In het evangelie gaat het over eenvoudige, alledaagse dingen. Maria bezoekt haar nicht Elisabeth.
twee zwangere vrouwen ontmoeten elkaar. Zij mogen het nieuwe leven als een geluk en als een onverwacht geschenk ervaren. Beiden hebben aandacht voor elkaar, nemen de tijd voor deze ontmoeting. Wees gegroet. Een mens groeten betekent dat je hem gezien hebt, dat je aandacht voor hem hebt en dat je hem goedgezind bent. Zo droeg de groet van Maria geest en leven in zich. Omdat zij vol was van Gods geest, omdat zij eerst door God gegroet was, kon zij aan Elisabeth en aan haar kind heil en vreugde schenken. Elisabeth zei: "Zie, bij uw groet sprong het kind van vreugde op in mijn schoot." Elke dag, elke zondag worden wij door God gegroet. De Heer zij met u. En we zouden ons bij het groeten er bewust van moeten zijn dat alle mensen die wij door de week ontmoeten of tegen het lijf lopen, ook door God bemind en gezegend zijn. Elisabeth op haar beurt leert ons dat elke groet aanvaard moet worden, dat je je moet openstellen voor de groet van een ander. We mogen er niet achterloos aan voorbij gaan. Als iemand je ontmoet heeft, zegt moeder Teresa, moet hij gelukkiger van je weggaan dan hij gekomen is. Telkens als mensen in goedheid en welwillendheid elkaar ontmoeten, wordt God zelf ervaarbaar in zijn gaven. Steeds meer mensen zijn, buiten het georganiseerde kerkelijk leven en buiten de liturgie om, op zoek naar God. Wat moet de kerk dan doen? Ik denk dat de kerkgemeenschap als Gods volk onderweg zich niet moet laten meeslepen door teleurstelling en zich niet moet laten verlammen door het gevoel van machteloosheid. De kerk heeft iets unieks te bieden, te bewaren en door te geven. Maar zij zal wel moeten leren kijken met de ogen van de profeet Micha. We moeten ons niet blind staren op onze institutionele vormen van godsdienstigheid. Anders hebben we niets begrepen van de essentie van Kerstmis. God maakt zelf de mens tot tempel van zijn aanwezigheid. We zijn niet langer afhankelijk van een verre verheven tempel. We zijn zelf zijn lichaam geworden. Ten teken daarvan breken we dadelijk het brood, zijn lichaam aan ons gegeven, opdat wij elke dag van ons leven zijn lichaam worden. We moeten ons realiseren dat we gezegend zijn, dat we wat kunnen doen met wat ons gegeven is. Dat we wat kunnen betekenen voor deze wereld, groots, op onze eigen plek. Steeds opnieuw kiezen voor de hoop, de op sleeptouw laten nemen door anderen met inspiratie. De hand reiken aan een ander. Je hart niet laten verstenen, maar het voeden.
toch weer laten raken door wat mooi en goed is. Laten wij ons omkeren van bitterheid en cynisme naar hoop en verwachting. Laten we ons toekeren naar het licht dat we in de wereld verwachten. En mogen het zo in ons groeien. De voorbeden maken we het nu even stil in ons hart en bidden we tot onze God. Dat dit feest van Kerstmis ook in ons een nieuwe mens doet geboren worden naar het beeld en de gelijkenis van God. Laten we bidden. Dat de kerstvrede het mag winnen van de haat overal waar oorlog woedt en in ieder mensenhart. Laten we bidden. Dat de vreugde om de menswording van God ons enthousiast maakt voor de boodschap van het evangelie. Laten we bidden. Dat onze families heilige plaatsen mogen zijn, waar het leven ervaren wordt als een goddelijk geschenk. Laten we bidden. Dat ook in onze geloofsgemeenschap de wieg mag staan van een nieuwe wereld waarin Gods droom zichtbaar wordt. Laten we bidden. Bidden we om profeten en engelen op onze weg, nu onze leefomgeving steeds meer wordt bedreigd, hebben wij mensen nodig die ons wegen wijzen naar de toekomst, zodat het goede leven ook is weggelegd voor de komende generaties. Laten we bidden. Bidden we om ontvankelijke mensen. Mensen die openstaan voor kritische geluiden. Mensen die nieuwe wegen durven gaan, omdat ze zien dat het anders moet. Omdat ze bezorgd zijn om hun kinderen en kleinkinderen. Omdat ze geloven dat het anders kan. Laten wij bidden. U bent de gezegende God van al het geschapene. Door uw goedheid offeren wij u dit brood, door mensenhanden uit de graankorrel bereid. Neem het van ons aan en maak het voor ons tot brood van eeuwig leven. Water en wijn worden één, zo deelt gij in ons mens zijn en neemt ons op in uw goddelijk leven. U bent de gezegende God van al het geschapene,
Door uw goedheid offeren wij u deze wijn, door mensenhanden bereid uit de wijnstok. Neem het van ons aan en maak het voor ons tot een geestelijke drank. Kom, heiligmaker, barmhartig en eeuwige God, en zegen dit offer dat voor uw heilige naam is bereid. En bidden wij, broeders en zusters, een moment in stilte dat ons offer aanvaard mag worden door God de Almachtige Vader. God van vrede, geschaard door rond deze tafel bevestigen wij dat wij u willen navolgen, dat we elkaar willen zoeken en vinden om met elkaar het leven te delen. Geef ons uw levend woord, maak ons tot lichaam en bloed, tot handen en voeten van uw Zoon, onze Heer. Amen. En de Heer wil bij ons zijn, openen wij daartoe ons hart, en brengen wij hem onze dank. Hoe moeten wij u danken, Vader, voor het geluk dat ons geopenbaard werd in Jezus uw Zoon. Met hem willen wij u danken dat gij uw boodschap verkondigd hebt aan de kleine en de eenvoudige. Met hem willen wij u danken dat gij voor ons toekomst opent en ons leven, hoop en uitzicht. Daarom loven en prijzen wij u en noemen u heilig, heilig, heilig. Barmhartige Vader, wij danken u voor Jezus Christus, die één van ons geworden is. Na zijn dood hebben zijn leerlingen erkend dat zijn geest aanwezig is overal waar liefde woont, overal waar mensen
in elkaar durven geloven en overal waar mensen vergeving schenken en elkaar de hand reiken. Zij hebben begrepen dat Jezus met hen meeging als zij met elkaar dezelfde weg gingen. Zij hebben hem herkend, Vader, bij het breken van het brood toen zij maaltijd hielden om Jezus' liefde onder elkaar levend te houden. En bidden wij een moment in stilte voor onze persoonlijke intenties en om de grote noden in de wereld aan God toe te vertrouwen en zijn nabijzijn te mogen ervaren. Beadem met uw geest dit brood en deze wijn, zodat zij voor ons worden het lichaam en bloed van onze Heer Jezus Christus, op wiens woord wij dit vieren. In de nacht waarin hij werd overgeleverd, heeft hij immers een teken gegeven van zijn liefde tot het uiterste. Aan tafel nam hij brood in zijn handen, dankte, brak het en deelde het uit aan zijn vrienden met de woorden: neemt en eet hiervan, dit is mijn lichaam, mijn leven dat voor u gebroken wordt. Nam hij de beker, dankte u en reikte hun de beker aan met de woorden: drinkt allen hieruit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond tussen God en mensen. Dit is mijn bloed dat voor u en allen vergoten wordt tot vergeving. Eet van dit brood en drink uit deze beker om mij te gedenken. Trouw aan Jezus' woord, Vader, breken wij hier dit brood en danken u voor deze beker. Wij gedenken al wat Jezus ons heeft voorgeleefd en maken zijn voorbeeld tot het onze. Gedenk in uw goedheid allen die ons zijn voorgegaan. Zij leven in onze gedachten, maar meer nog, zij zijn levend bij u. Laat uw geest rusten op deze gave, dat deze heilige symbolen ons mogen spreken van Jezus' dood die tot leven wekt. Dat wij mogen openstaan voor alles wat Jezus ons geleerd heeft. Dat wij vervuld mogen worden van zijn liefde. Dan zal er vreugde zijn op aarde, vrijheid en vrede in Jezus' naam. Laat ons toe tot de gemeenschap van de heiligen, samen met Maria, de heilige maagd en moeder van God. Met de heilige Jozef, haar bruidegom, samen met uw apostelen en martelaren. En de heilige pastoors van Ars, patroon van onze kerk in Thailand. En met allen die in uw heerlijkheid zijn
en daar voor ons bidden. Dan zal uw naam geprezen zijn. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer God Almachtige Vader, in de eenheid met de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Zoals ouders hun kinderen leren bidden, zo leerde Jezus zijn leerlingen en ons bidden tot zijn en onze Vader, met de woorden: Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals ook wij aan anderen hun schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Amen. Gij, Heer, die ons ruimte en vrijheid gunt, leer ons die zo gebruiken dat wij anderen die ruimte niet ontnemen. Dat wij ieder mens op onze weg in zijn waarde laten en hem proberen te zien met uw ogen. Als gij ons ontvankelijk maakt voor elkaar, zullen wij hoopvol kunnen uitzien naar de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Amen. God, als het in deze wereld zou draaien om wat gij belangrijk vindt, zag de aarde er heel anders uit. Dan was er geen oorlog en geen ruzie meer. Dan zouden mensen veel meer met elkaar delen en zou iedereen beter tot zijn recht kunnen komen. Geef dat wij meer zullen beseffen dat het gaat om liefde, om aandacht voor u en voor elkaar. En dan zou uw vrede meer werkelijkheid worden. En die vrede van de Heer zij altijd met u. En wensen wij elkaar die vrede van harte toe in woord en daad. Lam Gods dat de liefdeloosheid uit de wereld wegneemt, ontferm u over ons en geef ons vrede. En breken wij het brood voor elkaar. Wij breken om te geven. Te geven van onze overvloed, onze tijd, onze aandacht, onze liefde voor de ander. Wij geven om te delen en delen om samen te leven. God wil een God voor mensen zijn. Daarom zond hij zijn Zoon, die zichzelf brak en uitdeelde tot voedsel voor ons allen. Zie hier het gebroken brood, het lam Gods, dat de liefdeloosheid uit de wereld wegneemt. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. En mag ik u allen uitnodigen deel te nemen aan de maaltijd van de Heer. Ook
u die met ons meeviert via de media, kunt op geestelijke wijze de heilige communie ontvangen. Open daartoe uw hart en verlang naar zijn oorst. Lichaam van Christus. Het bloed van Christus. Bezinning. Gods woning onder de mensen. Niet in tempels van goud, niet in de geur van wierook wil God onder ons wonen, maar in het hart van de mensen die berooid en geslagen uitzien naar bevrijding, komt God aan het licht. Niet in huizen van wetten, niet achter zuilen van eigen wijsheid wil God onder ons wonen, maar in mensen die eenvoudig en zonder pretenties uitzien naar vrede en liefde kan God geboren worden. Niet in kerken van macht, niet op altaren van overvloed wil God onder ons wonen, maar in mensen die vol geloof blijven uitzien naar de redder en bevrijder uit alle onmacht, kan God tot leven komen. Niet in mensen in onmin en onvrede, niet in mensen vol van eigen belang wil God onder ons wonen. In mensen van goede wil,
die uitzien naar leven volop en naar shalom voor iedereen, zoekt God zich een woning. Vrede zij u. Laten we luisterend bidden. Ik ben met je, zegt God, wat er ook gebeurt. Mijn kracht zal je overschaduwen en in je hart een vuurwerk van tederheid ontsteken. Je zult een bron van vrede worden voor de mensen met wie je samenleeft. In alles wat je doet en zegt, zal je mijn liefde zichtbaar maken, omdat jij en ik één zijn geworden. En omdat je hart zal kloppen op het ritme van mijn hart. Net als bij Maria zal heel je leven ingekleurd worden door je geloof, je hoop en je liefde. En ik zal je mijn zegen geven, omdat je zelf een zegen wordt voor anderen, zegt God. Zending en zegen. Onze vier adventskaarsen branden. Mogen wij dat licht uitdragen naar alle mensen die wij ontmoeten. En mogen Gods zegen ons daarbij vergezellen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En brengen wij tot slot een groet aan Maria.